Goedemorgen, broeders en zusters. Ik groet u allemaal in de wonderbare naam van Koning Jezus. Wij zijn vandaag weer in uw huiskamer met een gloednieuw programma. En waarover gaan we het vandaag hebben? Vandaag gaan we het hebben over geloof. Vandaag gaan we het hebben over geloof. Vorige week hadden we het ook over geloof. Maar vandaag gaan we door met geloof. Je kan zeggen, vandaag is het deel 2 van geloof. En waarom doen we geloof? Geloof is het belangrijkste voor een christen. Geloof is het belangrijkste voor een christen, want de Bijbel zegt in Hebreeën 11 vers 6. Hebreeën 11 vers 6. Je mag dat opzoeken. Maar zonder geloof is het onmogelijk hem, God, welgevallig te zijn. Het is onmogelijk om zonder geloof God welgevallig te zijn. Ja, dus daarom praten wij over geloof. Omdat geloof een van de belangrijkste dingen is. Eigenlijk het belangrijkste. Ja toch, want wie tot God komt moet geloven dat hij bestaat en een beloner is voor hem die hem ernstig zoeken. Ja, en daarom praten wij over geloof. Omdat het zo belangrijk is voor ons. Ja, weten, leren en groeien zijn belangrijk. Ze zijn ook belangrijk. Weten, leren en groeien. Kennis hebben, het is belangrijk. Ja, groeien is belangrijk. Maar je wilt dan weer niet te veel steunen op je eigen inzicht. Want de kennis die u 5 jaar geleden had, u heeft nu veel meer kennis dan 5 jaar geleden. Daarom wil je niet steunen op je kennis. Je wil niet steunen op wat je weet. Want dat ontwikkelt zich steeds. Kennis verandert steeds. Ideeën veranderen steeds. Ja toch? Daarom wil je je geloof bouwen op iets solide. Een solide fundament. Iets dat stabiel is. Iets dat al bewezen is. Ja? Iets dat waarheid is. En dat is onze God. Daarop wil je eigenlijk je geloof zetten. Niet op alle andere dingen. Maar op geloof. Niet op je kennis. Niet op je eigen inzichten. Maar op geloof. Iets dat bewezen is. En onze God. Daar willen we ons geloof op bouwen. Niet op een kerk. Ik wil u waarschuwen, bouw uw geloof niet op een kerk. Doe het niet. Ja, bouw uw geloof niet op een denominatie. Ja, u kunt teleurgesteld raken. Bouw uw geloof niet op een predikant. U kunt teleurgesteld raken. Bouw uw geloof niet op een pastor. Ik waarschuw u, u kunt teleurgesteld raken. Ja, u moet uw geloof en uw hoop bouwen op Jezus Christus, onze rots. De Bijbel zegt, Jezus Christus is onze rots. En hij wankelt niet. Hij is de rots dat niet wankelt. En daarop moeten we onze geloof bouwen. Iets dat standvastig is. Iets dat niet wankelt. Ja? Want waarom gaan we ons geloof niet bouwen op denominaties? Waarom gaan we ons geloof niet bouwen op kerken? We doen dat niet. Ja? Omdat we aan de eerste plaats gelovigen zijn. De Bijbel zegt, we zijn gelovigen. We zijn gelovigen en dat zijn we. We zijn gelovigen. En daarna mag je zeggen, ik ben van een kerk of een denominatie. Maar in de eerste plaats zijn we allemaal gelovigen. En dan mag je de rest plakken wat je wilt. Ja? Een gelovige gelooft. Een gelovige gelooft. Sommige mensen die komen naar de kerk. Ja, en ze komen voor gebed. En anderen krijgen kippenvel. Ja, anderen die barsten in tranen uit. Anderen worden neergelegd in de geest. Ja, en anderen voelen weer niets wanneer er voor ze gebeden wordt. Ja, maar het is niet een emotie waarnaar we op zoek zijn. Ja, we zijn op zoek naar een verandering in onze geloofssysteem. Ga niet erop uit dat je op zoek gaat naar een emotie, een gevoel, een kippenvel of een rilling. Als je niets voelt, je moet maar blijven geloven. Want God zegt, het is eigenlijk het geloof dat belangrijk is. Vele mensen denken dat manifestaties belangrijk zijn. Maar ik heb zoveel mensen kippenvel zien krijgen. Ik heb zoveel mensen daar zien vallen en zien huilen. En de volgende dag hebben ze de grootste zonde begaan. Dat wil zeggen, ze zijn niet veranderd in hun geloofssysteem. Ze zijn niet veranderd in hun denken. Dus manifestaties zijn niet het bewijs van verandering. Een manifestatie is dus niet het bewijs. Het gaat om geloof en een geloofssysteem waarin je gelooft. Dus het gaat niet om emoties. Je kan God niet bewegen met emoties. God wordt niet bewogen door je tranen. Omdat je de hele dag gaat huilen, dan gaat God zeggen, nee, deze dingen bewegen God niet. Wat God beweegt is dat je gelooft in hem en gelooft in wat je zegt. God zegt, ik kijk naar jouw hart. En als je in mij gelooft, ja. God zegt, ik wil dat u bekeert van uw wegen. Bekeren wil zeggen omdraaien, een omdraai maken en geloven en iets aannemen. En dat wil zeggen bekeren. En we geloven dan in Jezus Christus. We geloven. Het is geen emotie, het is geloven.
Het is geen emotie, mensen. Het is geen emotie. Ja, het koninkrijk van God heeft te maken met nieuwe denkwijze. Een nieuwe denkwijze, een nieuwe manier van dingen doen, een nieuwe manier van handelen. Ja, en je wil je leven dus bouwen om deze denkwijze. Ja, het heeft dus niet te veel te maken met gewoontes en dingen doen. Nee, het heeft te maken met een denkwijze. Ja, naar de kerk gaan is een gewoonte. Maar dat wil nog niet zeggen dat je verandert omdat je naar de kerk gaat. Het is een geloofssysteem dat je verandert. Je geloofssysteem verandert je. Bekeren wil niet zeggen naar de kerk gaan. Bekeren wil zeggen dat je in je geloofssysteem, in wat je gelooft, dat wat je gelooft, dat verandert je. Want je kan naar de kerk gaan en niet veranderd zijn. Dus daarom willen we dus onze geloofssysteem veranderen. Onze gedachten. De Bijbel zegt we willen onze denken veranderen. Onze denken willen we brengen naar Gods denken. Naar hoe God denkt, hoe God wil dat je wil zijn. Je bouwt je leven rond je denken. En daarom willen we goddelijk denken hebben. We willen dus bekeren van onze oude wegen. Je bouwt je leven om je gedachten. Je keuzes worden gebouwd om je gedachten. Je partner is afhankelijk van hoe je denkt. Hoe je denkt dat een persoon moet zijn, zo ga je kiezen. Dus we moeten mensen niet de schuld geven dat we verkeerd hebben gekozen. Want wij hebben zelfs op een moment gezegd dat dat is wat we willen. Ja? En we moeten dus ook onze partner kiezen volgens Gods koninkrijk principe. En niet volgens onze eigen principes. Ja? Dus wij bepalen zelfs hoe we dingen willen doen. En hoe we dingen doen en de keuzes die we maken, hebben het meer te maken met ons geloofssysteem. Ja, en God zegt van, leg jouw geloofssysteem aan een kant en neem mijn geloofssysteem. Je moet bekeren in je denken. En hoe je gelooft, dat moet je bekeren, ja. En wanneer God dus zegt, wanneer de Bijbel dus zegt dat in Matthäus 6 vers 10, uw koninkrijk komen en uw wil geschieden, gelijk in de hemel als zo ook op de aarde, dan bedoelt de Bijbel van dat de regels van God, die tellen voor ons. Net als hoe het in de hemel is, hoe de regels van God, moeten we het ook zo op de aarde doen. De regels van God zijn rechtvaardig. Dus en naar die regels daar moeten we streven. En de Bijbel zegt ons hoe we het moeten doen. Dus we willen de gewoontes vormen naar God zijn gewoonte. We willen onze doen en laten vormen naar God zijn doen en laten. Hoe God dat wil. En niet naar van de wereld. Dat is niet wat we willen. We willen niet gelijkvormig de wereld zijn. De kerk moet juist het cultuur veranderen. De kerk is juist om de cultuur te veranderen. En niet omgekeerd. Niet dat het cultuur de kerk verandert. Dat is iets dat we juist de laatste tijden, de laatste tijden zien. We willen dus de normen van het koninkrijk volgen en niet van de wereld. We willen dus geen wereldse normen. We willen koninklijk principes volgen. We willen Gods principes volgen. Ja? Dus de keuzes die we maken, willen we dus goddelijke keuzes maken. Onze partnerkeuze, onze levenskeuze, zelfs onze politieke keuzes moeten we goddelijke keuzes maken. Ja? We moeten niet op basis van voordeel gaan kiezen. Hij draapt mijn voordeel de en daar ga ik daar. Nee, we moeten op basis van Gods principes kiezen. Ja? Niet op basis van gewin, want sommige mensen gaan voor gewin en wat ze kunnen winnen. Dan vergeten ze Gods principes, want ze gaan op basis van wat hun hartsverlangen zijn. Hun hartsverlangen is op wereldse goed. Maar dat zijn geen koninkrijkprincipes, ja. Niet op basis van gewin, ja. Gods zegen ligt niet daar. Je gaat Gods zegen niet daar ervaren, ja. Dit is wereldse cultuur. En het is de kerk zelfs binnengeslopen. En we willen dus dat niet hebben. We moeten dus veranderen, ja. We moeten niet beïnvloed worden door de wereld. Wij willen juist de wereld beïnvloeden. Dat is wat we willen. Dat is wat God ook zegt. Want de Bijbel zegt in Matthäus 5 vers 13. Gij zijt het zout der aarde. Matthäus 5 vers 13. Matthäus 5 vers 13. Gij zijt het zout der aarde. En indien het nu het zout zijn kracht verliest, waarmee zal het gezouten worden?
broeders en zusters, wij zijn het zout der aarde. Wij moeten de wereld veranderen. Wij moeten de wereldse cultuur veranderen. Met goddelijke cultuur. Maar wat wij zien is dat juist wij worden veranderd. En dat wij wereldse normen beginnen aan te nemen. En dat in de kerk brengen. En we beginnen ook zo te kiezen. We beginnen ook zo partners te kiezen. We beginnen ook zo levenskeuzes te maken. We maken ook zo politieke keuzes. Ja? En dat moeten wij achterwege laten. Ja toch? En we moeten ook laten blijken dat wij het zout der aarde zijn. Ja? De wereld rijdt achter rijkdommen. Ja? En we zien dat christenen nu ook achter rijkdommen gaan. We zien dat christenen ook nu miljonair willen worden. I want to be a millionaire. I want to be a millionaire. Maar dat is een wereldse standaard van succes. Weg met deze wereldse standaarden. We moeten werken met goddelijke standaarden. En de Bijbel praat over gezegend zijn. En wij denken dat het miljonair zijn. Nee, de Bijbel zegt, ik ga jou zegenen en voorspoedig maken. Dat is wat de Bijbel zegt. En laat dus de wereldse normen achterwege. Ja, wanneer de Bijbel zegt, ik zegen u, dan is het niet alleen maar geld. Het is meer dan geld. Want gezegend zijn is meer dan geld. Ja, en we vechten maar. We vechten maar om wereldse standaarden van succes achterna te zitten. Maar God zegt, ik wil deze standaarden niet in de kerk hebben. Ik wil deze standaarden niet in de kerk hebben. Ik heb goddelijke standaarden. En God zegt, u bent gezegend. En u moet een gezegende man zijn. En dat is wat u moet zijn. Al deze wereldse normen moeten we uit de kerk trappen. De Bijbel zegt, u bent apart gezet. En u bent geheel anders. Oh nee, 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 we willen niet als hun zijn. We willen niet als hun zijn. Die tekst, het gaat door in Mattheüs 5 vers 14. Gij zijt het licht der wereld. Het licht der wereld, ja. Wij hebben onze eigen identiteit. En als het even licht de verborgen. Van is juist uno ekibel licht. We zijn het zout der aarde en het licht der wereld. We hebben onze eigen identiteit. Onze eigen persoonlijkheid. En onze eigen manier van dingen doen. Ja? En dus we moeten niet gelijkvormig hun worden. Anders gaan wij onze kracht verliezen. Anders gaan wij onze zout verliezen. Ja? Geloof in wat God over je zegt. En niet wat de wereld over je zegt. Ja? Dus wij moeten ervoor zorgen dat wij waken dat onze geloofssystemen niet veranderen. Onze geloofssysteem is wat we geloven. Wij moeten dat niet veranderen naar wereldse normen. Ziet hoe belangrijk geloof is. Wij moeten goddelijkheid uitstralen. We moeten het licht der wereld zijn. Maar wat wij zien is dat het geloof steeds zit af te vallen. Het geloof zit steeds af te vallen. Mijn geliefde broers en zusters, ik wil u bemoedigen. Ik wil u bemoedigen om dus ervoor te waken dat wij deze normen achterwege laten. Maar dat wij de goddelijke normen en waarden nemen. Dat we de koninklijke principes nemen. De nieuwe manier van denken. Net als hoe God dat zegt. Een nieuw geloofssysteem. Dat wij dat aannemen. Amen. Wanneer we kijken naar wanneer God wonderen doet. En waarom God wonderen doet. Want vele mensen bidden God voor wonderen. En wonderen heeft te maken met geloof. En wanneer ze God lang genoeg hebben gebeden, dan beginnen ze te twijfelen. Maar ik wil u iets wijzen, iets dieps wijzen. Het heeft te maken met geloof, ja. Het doel van een wonder, wat het doel van een wonder eigenlijk is. Want vele mensen hebben zich niet afgevraagd wat het doel van een wonder is. Het doel van een wonder is niet voor wat wij denken. We kunnen teruggaan naar de Bijbel en dan gaan we zien waarvoor een wonder eigenlijk gedaan werd. Waarvoor Jezus eigenlijk wonderen bedoeld heeft, ja. God wil het beste voor ons. Maar het doel van een wonder ligt hier in het geheim van wat Jezus hier doet. Wanneer we kijken naar het verhaal van Lazarus, ja, dan kijken we in Johannes 11. En dus dan zien we dus dat Jezus een wonder gaat doen voor een goede vriend van hem. Lazarus gaat dood. En Lazarus was ziek en Jezus werd geroepen om voor Lazarus te komen bidden, want hij was ziek. Je goede vriend is ziek, kunt u niet voor hem komen bidden. Maar Jezus is niet gegaan. En we krijgen het gevoel dat Jezus opzettelijk niet is gegaan. En wanneer we doorlezen, zien we dat Jezus eigenlijk bijna heeft gewild dat Lazarus moest sterven.
Het was in zijn plan dat Lazarus zou sterven en dat hij Lazarus zou opwekken. Hij was niet gewoon laat, hij was een paar dagen laat. Ja? En toen hij ging was Lazarus al dood en zelfs begraven. De Bijbel zegt dat er al een lijklucht was. Ja? Iedereen wist dat Lazarus daar dood was. Iedereen wist dat Lazarus dood was. En Jezus kwam dus aan. En om te wijzen hoe mens Jezus was, Jezus zelf weende. Hij zelf voelde mee met de mensen. Ja, dus hij heeft Lazarus niet laten doodgaan omdat hij niet van Lazarus hield. Anders zou hij dus niet wenen om Lazarus. Maar hij wilde wat? Hij wilde Gods koninkrijk sterker maken. En daarvoor eigenlijk zijn wonderen. Zijn om Gods koninkrijk sterker te maken. Zij is om geloof op te wekken. God doet wonderen om geloof op te wekken. Ja, en dan lezen we dus eigenlijk in het volgende hoofdstuk eigenlijk de reden waarom dit alles allemaal zo is gegaan. Ja, want de mensen kwamen eigenlijk doordat Lazarus was opgewekt tot geloof. In het volgende hoofdstuk, Johannes 12, vers 9 lezen we: de grote menigte uit de Joden kwam te weten dat hij daar was. Jezus was daar. En zij kwamen nu allen om Jezus, ja toch? Maar ook opdat zij Lazarus zouden zien. Want Lazarus was dood. Iedereen is Lazarus komen begraven. Dus je kan je voorstellen, men is dus dan komen kijken. Is Lazarus werkelijk in leven? Ja? Of hij werkelijk uit de doden is opgewekt. Ja? En dan gaat het verder in de volgende tekst. En de overpriesters beraadslaagden om Lazarus te doden. De overpriesters wilden Lazarus doden. Ja? Waarom wilden ze Lazarus doden? En dit is de reden waarom God wonderen doet. Daar vele Joden ter wille van hem kwamen en in Jezus geloofden. Heeft u daar gezien? De mensen begonnen door dat wonder te geloven in Jezus. Ja? Vele Joden geloofden, ze geloofden. Ja toch? Kijk, wanneer iemand uit de dood is opgestaan, de hoge priesters wilden Lazarus doodmaken, omdat hij was een getuige. Kijk, als iemand genezen was van iets anders, kunnen we zeggen hij liegt. Maar als iemand zelfs, we hebben hem dood gezien en hij begon zelf te stinken en we zien hem nu leven. Kunt u voorstellen hoe boos die hoge priesters waren? Want mensen begonnen nu echt te geloven in Jezus. En u ziet dat God wonderen doet, eigenlijk om mensen tot geloof te brengen. Ja, God doet geen wonderen eigenlijk om mensen hun naam hoog groot te maken. Nee, God doet wonderen om zijn eigen naam groot te maken. Ook hetzelfde met profetieën en openbaringen. Wanneer we zien dat Jezus tot zijn discipelen praat, in Johannes 14, dan zegt hij van, ik zeg jullie al deze dingen, Johannes 14 vanaf vers 28, zegt hij van, ik zeg jullie al deze dingen die gaan gebeuren. Ja toch? En dan zegt Jezus op een gegeven moment aan ze, en nu heb ik u gezegd, ja toch? Eer het geschiet. Ik heb u gezegd, voordat het gaat gebeuren, eer het geschiet. Opdat dat je gaat geloven, opdat gij geloven wanneer het echt geschiet. Jezus zegt, te make you een profetie, ja toch? A reden zeide men verteri, ja, na fute absanipsa, nadat je bribi. Dat is waarvoor God profetieën geeft eigenlijk. Daarvoor is waar God openbaringen geeft. Hij geeft niet om te dansen, te rennen of voor preserie. Nee, hij geeft het om geloof op te wekken, zodat wanneer we zien dat het werkelijk uitkomt, dat onze geloof juist sterker wordt. God wil dat we juist geloven. Hij wil niet dat we een moment blij zijn en een moment dansen en zeggen, jee, we hebben een woord van God gehad. Nee, God wil juist dat ons geloof juist het sterkst wordt. Dat is God zijn doel. God zijn grootste doel is om ons geloof wakker te behouden. Om ons geloof groter te laten worden. En daarom wil God wonderen doen. Niet gewoon om mensen groot te maken. Niet gewoon om mannen Gods groot te maken. Nee, maar om geloof in mensen op te wekken. En daarom geloof ik dat als we als mannen Gods de juiste doelen beginnen te hebben. Ja, dat God wonderen gaat beginnen te doen. Ja, God wil dat we in hem geloven. God wil dat we in hem geloven. Ja toch? En als eigenlijk
een wonder of een profetie niet leidt naar een groter geloof, dan is het nutteloos. Dan is er nutteloos een wonder gedaan. Als het niet leidt naar een groter geloof, was het nutteloos. Ja toch, het gevecht gaat om ons geloof. De vijand wil ons geloof afpakken. En daarvoor moeten we waken. Het gaat niet om hoe je voelt. Ja, het gaat niet om hoeveel pijn je hebt. Het gaat om je geloof. Het gaat niet om je emoties. Het gaat om je geloof. Ja toch? Niet wat je zo graag wil hebben. Het gaat niet daarom. Het gaat om je geloof. Het gaat niet om in welke huis je wil wonen of hoe groot je huis moet zijn. Het gaat om je geloof, ja. Het gaat om je geloof. Het gaat erom of je in God gelooft en of je niet in God gelooft. Het gaat niet over je gevoelens. Het gaat niet over je emoties. Geloof je in God. Geloof je in God. Want ik geloof dat God het kan doen. Ja, ik geloof dat God het kan doen. Ik geloof en ik weet dat Hij het kan doen. En ik geloof dat Hij het beste voor me wil hebben. Dat is wat ik geloof, ja. Ik geloof dat Hij van me houdt. Ik geloof het. Ik geloof dat Hij het kan. En al doet Hij het niet, toch geloof ik dat Hij het kan. Ja, ik geloof dat Hij het kan. En ja, en al doet het pijn, toch geloof ik. Al doet het pijn, toch blijf ik geloven. Ik wil mijn geloof niet verliezen. Ja toch, al verlies ik, maar ik blijf geloven. Ja toch, dat is wat ik wil hebben. Ja, als het pijn doet, ik blijf geloven. Als het niet pijn doet, ik blijf geloven. Als ik verlies, ik blijf geloven. Als ik niet verlies, ik blijf toch geloven. Ja toch, want ik weet dat aan het eind alles mede ten goede gaat werken. Al heb ik verloren. Ik weet dat het mede ten goede gaat werken. Ik wil u bemoedigen om te geloven. Ik wil u bemoedigen om te geloven. Zodanig, we moeten blijven geloven. We moeten blijven geloven. Want de Bijbel zegt, ja toch, dat we moeten volharden, zelfs in de verdrukking. Zelfs al gebeuren er soms nare dingen in onze omgeving. Al gebeuren er nare dingen in ons huis. Maar de Bijbel zegt, we moeten geloven. Al worden we soms verdrukt. De Bijbel zegt, ja, dwars door verdrukking. Ja, en, en niet alleen hierin, maar wij roemen ook in de verdrukking, zegt de Bijbel. Ook in de verdrukking zijn we blij. Want wij weten dat de verdrukking volharding uitwerkt, dat zegt de Bijbel. Ik geloof in God. Gaat het goed? Ik geloof in God. Gaat het niet goed? Ik blijf geloven in God. Doet het pijn? Ik geloof in God. Het maakt niet uit. Ik geloof in God, al wat er ook gebeurt. Want ik weet dat de duivel mijn geloof wil nemen. Ik weet dat de duivel mijn geloof wil stelen. Ja toch? En eigenlijk waarover we hier praten, is dat we standvastig moeten blijven. Standvastig moeten blijven geloven in God. Ik geloof dat Hij het kan. Ik bemoedig u, broeders en zusters. Ja, we moeten blijven geloven dat Hij het kan. Ja, we moeten blijven geloven. En al doet Hij het niet, we moeten blijven geloven. Ja toch, ik geloof dat God het beste van me wil. Ja, dus het gaat niet om hoe je voelt. Het gaat niet om hoe je voelt, broeders en zusters. Ja, het gaat ook niet om hoeveel pijn je hebt. Het gaat niet om emoties, niet je emoties, ja toch? En niet wat je graag wilt hebben van God. Nee, het gaat niet daarom, het gaat allemaal om geloof. Het gaat om uw geloof, ja toch? Geloof je in God zijn woord, geloof je in wat Hij zegt. Ik geloof in wat Hij zegt. Halleluja, ik geloof in wat Hij zegt. En wanneer ik zo praat, ik praat zo over geloof, dan wil ik u niet zeggen dat u God moet gaan verzoeken. Nee, u moet God niet gaan verzoeken. Omdat je gelooft in God, dan ga ik springen van Bosjebrug. Nee. En God gaat je redden. Nee, ga God niet verzoeken. De Bijbel zegt, ga God niet verzoeken, verzoek u God niet. Ja, draag uw mondkap, nog verzoek God. Ja, eet goed. Laat uw immuunsysteem op peil komen. Gaat u God niet verzoeken. Ja, het maakt niet uit. Nee, eet goed. Eet goed. Corona wil dat we goed eten. We willen dat we ons immuunsysteem opbouwen en dat we gezonder moeten gaan leven. Ga God niet verzoeken. Ga God niet verzoeken, broers en zusters. Ja? Ja toch? Dus ga niet proberen te bewijzen dat je God gelooft en dan ga je iets doms doen. No, je klaar is refi. Zelf Jezus heeft dat niet gedaan toen de duivel hem zei van, als je springt, dan gaat God zijn engelen sturen om je te vangen. Jezus heeft gezegd, nee, ik doe het niet. Jezus kende zijn woord. Hij wist dat de duivel hem wilde verzoeken, dus gaat u God niet verzoeken. Ja, Jezus heeft het niet gedaan.
wij moeten dus het ook niet doen. Als je echt gelooft, ja toch, als je echt gelooft, ja toch, dan hoef je niet dom te doen. Amen. Want je weet wie je bent. Je weet wie je bent. De Bijbel zegt in Hebreeën 11 vers 1. Het geloof nu is de zekerheid, ja toch, der dingen die men hoopt. En het bewijs der dingen die men niet ziet. Dus het gaat eigenlijk dus om ons geloof. Ik heb dus geen geloof voor dingen die ik wel zie. Ja toch, geloof moet je hebben voor dingen die je niet ziet. Ja. En de Bijbel zegt dat we door geloof eigenlijk alleen tot God kunnen komen. Ja. Door geloof verstaan wij dat de wereld door het woord Gods tot stand gebracht is, zodat het zichtbare niet ontstaan is uit het waarneembare. Ja, het zichtbare is niet ontstaan uit het waarneembare. Ja, dus wanneer wij dus bidden, dan weten wij dat wij eerst in het onzichtbare moeten bidden. Want daaruit wordt het zichtbare ontstaan. Dus wij strijden dus in het onzichtbare. En daar moeten we dus onze geloof het sterkst dus laten werken in het onzichtbare. Je ziet niet wat er gebeurt, maar je blijft geloven. Je ziet niet wat er gebeurt, maar je blijft geloven. Ja? En de Bijbel zegt dus dat we, dus in vers 6, is een mooie tekst hier. Ik ga het lezen in een nieuwe vertaling. Ja, Hebreeën 11 vers 6. Dat is de tekst waarmee we zijn begonnen. Ik ga het eerst lezen in NBG 51 vertaling. Maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Wie tot God komt, moet geloven dat hij bestaat en een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. De basisbijbelvertaling zegt, maar als iemand geen geloof heeft, kan God onmogelijk blij met hem zijn. Dit vind ik geweldig mooi. Deze tekst zegt, maar als iemand geen geloof heeft, dus als iemand geen geloof heeft, kan hij God onmogelijk blij maken. Willen we God blij maken? Willen we God blij maken? Dat wil zeggen dat we dan moeten blijven geloven in God. God zegt, de enige manier hoe u mij blij kan maken, de enige manier hoe we hem blij kunnen maken, de enige manier hoe we welgevallig kunnen zijn bij God, is als we in hem blijven geloven. Ja, en ik moet eerlijk toegeven dat ik God soms niet altijd heb blij gemaakt. Ja, soms heb ik God niet altijd blij gemaakt. Ik heb hem vaak teleurgesteld. Ja, ik heb hem vaak laten vallen. Ja, en ik wil hem juist blij maken. Daarom werk ik aan mijn geloof. Om te blijven geloven en te blijven volharden. Om mijn Bijbel te lezen. Om steeds meer geloof te krijgen. Ja toch? Ik heb het verlangen om juist te geloven. Ondanks ik soms zwak ben, heb ik de verlangen. Ik heb het verlangen. Ik wil God blij maken. Ik wil geloven. Ik heb het verlangen. En soms word ik zwak, ja. Maar in mijn hart heb ik diep het verlangen. Maar de Bijbel zegt, ja, zalig zij die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. Ja? Zalig zij die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. Want zij zullen verzadigd worden. Dat staat in Mattheüs 5 vers 6. De Bijbel zegt, zalig zij die rechtvaardig, die dorsten naar rechtvaardigheid. Zij die een honger hebben. Zalig zij die een honger hebben. Ja, de Bijbel zegt niet, zalig zij die rechtvaardig zijn. Nee, zij die een honger hebben. En ik heb een honger om rechtvaardig te zijn. Ik heb een honger om rechtvaardig te zijn en te geloven. En God zegt van, juist deze mensen met honger. Deze mensen wil ik hebben. Ja, zalig zij die hongeren. Zij die rechtvaardig zijn. Nee. Juist zij die hongeren. En ik honger. Ja, want zonder geloof is het onmogelijk om God blij te maken. Zonder geloof is het onmogelijk God blij te maken. Ja toch, je kan zo getalenteerd zijn. Je kan zo getalenteerd zijn. Het maakt niet uit hoeveel je zaait. Het maakt niet uit hoe goed je predikt. Het maakt niet uit hoe goed je profeteert. Het maakt niet uit hoeveel geld je ontvangt. Het maakt niet uit. Zonder geloof is het onmogelijk om God blij te maken, mijn broeders en zusters. Ik wil u bemoedigen vanmorgen.
om uw geloof te blijven houden. Ik wil u bemoedigen om uw geloof te blijven houden. Want de Bijbel zegt, God beloont. Ja, de tekst zegt, en hij is een beloner voor hem die er ernstig zoeken. Ernstig zoeken. Ernstig zoeken. En ernstig zoeken wil zeggen vanuit het hart God zoeken. Vanuit het hart God zoeken. Zij die niet zijn gekomen om te spelen. Ja, zij die zijn gekomen om God ernstig te zoeken. We zijn hier om hem ernstig te zoeken, ja. En de reden waarom we in de kerk komen, is omdat we we kennen God niet. En we willen God leren kennen, zodat we meer kunnen geloven in Hem. Ja, daarom kom ik naar de kerk. Ja, om God meer te kennen in zijn volheid. Ja. Ik leer steeds meer over God. Ik leer God steeds beter kennen. En dat is wat we willen. Beter en beter. Mijn streven is om hem steeds beter te kennen. Ik streef om hem steeds beter te kennen. Ik wil u kennen, Jezus. Dat is mijn grootste schat. Daar is waar ik wil zijn. Ik wil God kennen. Zoek en gij zult vinden, zegt de Bijbel. En dat is wat ik wil doen. Ik wil zoeken. Ik wil God zoeken. Ik wil zoeken naar God. Ik wil groter opkomen met God. Ja toch? Er zijn genoeg mensen in de kerk die rennen achter rijkdommen. Er zijn genoeg mensen die rennen achter massa en publiek. Er zijn genoeg mensen die rennen achter erkenning. Ja, dat is wat we nu zien. Mensen willen erkend worden. Ja, maar er zijn niet genoeg mensen die God echt zoeken. Dat is wat we juist niet merken. Maar er zijn weinig mensen die God zoeken. Mensen zoeken alle andere dingen. Maar er zijn weinig mensen die God zoeken. Ja toch, mensen die zeggen, you're all I want, you're all I never needed. Nee, mensen willen andere dingen. Mensen willen andere dingen. Ja, God wil ons geloofssysteem op orde brengen. God wil ons geloofssysteem op orde brengen. Onze denken op orde brengen. God wil ons geloof op orde brengen. Want wij zijn gelovigen. Broers en zusters, wij zijn gelovigen. We zijn niet alleen op de zondag gelovigen, maar we zijn altijd gelovig. We zijn altijd gelovigen. Altijd moeten we gelovigen zijn. In goede en slechte tijden moeten we gelovigen zijn. Ja, en weg met mensen die een norm willen plaatsen over hoe gelovigen eruit willen zien. Want sommige mensen zeggen, als je gelovig bent, dan kan zoiets niet met je gebeuren. Weg met deze wereldse norm. Dat is niet wat de Bijbel zegt. De Bijbel zegt, in elke omstandigheid moeten we blijven geloven. Door de verdrukking moeten we blijven geloven. Mensen moeten ons niet komen zeggen wat de Bijbel niet zegt. De Bijbel zegt, we moeten geloven in elke omstandigheid. De wereldsheid de vleeselijkheid is naar binnen geslopen. Of door te zeggen van, ja, om andere normen te zetten hoe gelovigen eruit moeten zien. Al ben ik in het ziekenhuis, ik blijf een gelovige. Al ben ik ziek, ik blijf geloven. Ik blijf een gelovige. Mijn uiterlijke toestand bepaalt niet of ik een gelovige ben. Want dwars door de ziekte blijf ik nog steeds in God geloven. Al doet hij het niet, ik blijf in God geloven. En al doet hij het, ik geloof in hem. Ik geloof God niet op basis van voorwaarden. Ik geloof God ook al doet hij het niet. Vele mensen willen dus wereldse normen komen zetten van hoe geloof moet zijn. God is geen God die we op voorwaarden moeten dienen. Nee, hij is te groot om voorwaarden te zetten voor ons, voor hem. Al ben ik in het ziekenhuis, ik geloof God. Ik blijf een gelovige. Al heb ik geen geld, ik blijf een gelovige. En ook al rijd ik een fiets, ik blijf gelovige. Ook al sta ik in de rij voor eten, ik blijf een gelovige. Ook al heb ik geen auto, ook al rijd ik op mijn ezel, ik blijf een gelovige. Want dat is wat ik ben. Dat is wat ik ben. Want zo maak ik God alleen blij. Niet omdat ik auto's heb of huizen. Nee, niet zo maak ik God blij. Door te geloven in hem. De duivel wil ons geloof. Hij wil niet je huis, hij wil je geloof. De duivel wil niet je man, hij wil je geloof. De duivel wil niet je auto, hij wil je geloof. Blijf geloven in hem. Blijf geloven in God. Ja toch, de Bijbel zegt de rechtvaardige zal door geloof leven. En daardoor moeten wij leven, broers en zusters. Wij moeten door geloof leven. Dat staat in Romeinen 1 vers 17. Ja toch? Het zijn verkeerde geloofssystemen die verwarringen brengen in ons christelijk geloof. Waardoor we denken dat we bepaalde standaarden moeten hebben om eerst gelovige genoemd te kunnen worden. Helemaal niet. Het is een leugen van de duivel. Deze standaarden zijn wereldse standaarden. De Bijbel zegt, dwars door verdrukking moeten we God blijven geloven. Dwars door ziekte moeten we God blijven geloven. Dwars door de hete oven moeten we God blijven geloven. En dat is geloof. Geloof is wat volhardt tot het eind.
Niet alleen wat volhardt wanneer het goed gaat. Nee, ook dat volhardt wanneer het slecht gaat. Want ook al gebeuren slechte dingen in mijn leven, God bleef toch God. Ik bleef toch geloven in God. Ja, we staan niet op stabiele grond. Sommige mensen staan op wankelbare grond. Maar ik wil op stabiele grond blijven staan. Ja toch? Ik wil niet op emoties staan. Nee, ik wil niet op emoties staan. De kerk is vervuld met alleen maar vleeselijke gedachten. En we moeten dat eruit trappen. We moeten gaan op goddelijke gedachten en goddelijke principes. Ja? Om Gods werk te kunnen doen, is het enige dat je moet hebben, of het enige dat je moet zijn, is een gelovige. En God zoekt naar gelovige mensen. God zoekt niet naar geweldige mensen. God zoekt naar gelovige mensen. God zoekt naar standvastige mensen. Mensen die kunnen staan. Mensen die standvastig kunnen zijn. Mensen die kunnen blijven geloven, ook al wat er gebeurt. Mensen die blijven geloven, ook al wat zijn ze in het ziekenhuis. Mensen die willen geloven, ook al verliezen ze een been. Mensen die willen geloven, ook al hebben ze een aanrijding gemaakt. Mensen die willen geloven, ook al is hun kind ziek. God zegt, u moet mij blijven geloven, ook al is uw vader overleden. Naar die mensen zoekt God. God zegt, ik zoek naar gelovigen. Niet naar mensen die mij op voorwaarden dienen. God zegt, ik zoek naar gelovigen. Broeders en zusters, neemt u dit. Neemt u dit. God zoekt naar gelovigen. Ja toch? We hebben geen kerkmensen nodig. We hebben gelovigen nodig. Ja toch? Het is het geloof dat ons onderscheidt van de rest. Broeders en zusters, ik wil u bemoedigen om te blijven volharden. Want zonder geloof kunnen we God niet blij maken. Broeders en zusters, ik wil u bemoedigen deze ochtend. Ik wil u bemoedigen deze ochtend. Uw geloof moet u niet laten gaan. Uw geloof moet u niet laten gaan. Ik weet niet door welke situatie u vandaag gaat. Ik weet niet hoeveel mensen u verloren door deze enge ziekte, COVID. Ik weet niet wie van u is heen gegaan. Ik weet niet of u zelfs nu kijkt en u bent ziek. Ik weet niet of u nu zelf kijkt of uw moeder is ziek. Ik weet niet of u nu kijkt en u heeft gebeden voor uw kind en uw kind is toch overleden. Ik weet niet of u in financiële problemen bent. Ik weet niet in welke problemen u nu verkeert. Ik weet niet waar de duivel u aanvalt. Maar ik wil u één ding zeggen. Laten de leugens die de duivel in uw hoofd zet om God te verlaten, niet in u komen. Want God is goed en hij is altijd goed. Ja, en de Bijbel zegt wij moeten volharden dwars door de strijd. Wij moeten volharden in geloof dwars door de strijd. Want alleen door geloof kunnen we gerechtvaardigd worden. Alleen door geloof kunnen we gerechtvaardigd worden. Alleen door te geloven. En dit is wat de duivel van ons weg wil halen. Alleen door te geloven. De duivel wil dat weghalen. Laat de duivel dat niet weghalen van u. Laat de duivel dat niet weghalen van u. De duivel wil uw geloof. De duivel is uit op uw geloof. Ja toch? Want de Bijbel zegt, alleen door geloof, de rechtvaardige, ja toch? De rechtvaardige zal, laten we een tekst daarbij lezen. Romeinen 10 vers 10, tot slot. Want met het hart gelooft men tot gerechtigheid. En met het mond belijdt men tot behoudenis. Dat wil zeggen, het hart gelooft tot gerechtigheid. En gerechtigheid wil zeggen dat u gerechtvaardigd wordt. Rechtvaardig wil zeggen dat u kwijtgescholden wordt van uw schulden, van uw fouten. En Jezus is doodgegaan voor uw zonde. Dus de Bijbel zegt, doordat wij geloven in Jezus Christus, worden wij gerechtvaardigd. En dat is wat de duivel van u wil nemen. Want hij weet dat door geloof u gerechtvaardigd wordt. Niet door uw werken, maar door het geloof. Luistert u goed naar die tekst. U wordt niet gerechtvaardigd door uw werken. U wordt gerechtvaardigd door uw geloof. Uw geloof gaat u brengen naar het beloofde land. Uw geloof gaat u brengen naar de hemel. Uw geloof gaat u brengen naar waar God is. En de duivel wil dat van u nemen. De duivel weet dat als hij dat heeft genomen, je rechtvaardigheid weg is. Want dat is wat ons rechtvaardig maakt. Laat de duivel dat niet nemen. Laat geen enkele gevoel, geen enkele emotie en geen enkele ziekte dat van ons pakken. Ik wil u bemoedigen om te blijven geloven. Ik wil u bemoedigen om te blijven volharden. En al is er pijn, blijf volharden. Ook al is er tekort, blijf volharden. Ook al is er gebrek, blijf volharden.
Ook al leidt u verlies, blijf volharden. En God gaat ervoor zorgen dat als u volhardt, dat u de eindstreep behaalt. Want het is alleen maar zij die het geloof hebben behouden. Zij gaan naar de overwinning. U moet volharden. U moet volharden. Alles hier is tijdelijk. Alles hier is tijdelijk. Het enige dat eeuwig leven kan brengen, is het geloof in God. Ja? Ik wil u bemoedigen, broers en zusters. Hou uw geloof. Hou uw geloof. Hou uw geloof. Ik weet dat het soms pijn doet. Ik weet dat het soms moeilijk is. En soms lijkt het echt moeilijk. En soms lijkt het echt moeilijk. En soms lijkt het echt moeilijk. En wil u zeggen van, Heer, laat mij iets zien nog. Maar we moeten blijven geloven als we niets. Want God is een beloner. Ja? Ik wil u bedanken voor uw aandacht. En u groeten. En ik wil u zeggen, tot volgende week zondag in de kerk. Oh nee, woensdag, vrijdag en zondag. Een gezegende zondag, broers en zusters. Ik groet u tot de volgende keer.